Nou kijk, meteen een ingang, prachtig. De tas af. Zo. Redelijk donker. Een zaklamp pakken. Ik bezoek verlaten gebouwen. En ik ben begonnen als een avonturier, als een jongen die gewoon nieuwsgierig was. Die wilde op ontdekkingsreis en ik hield van adrenaline. En tegenwoordig vind ik het heel belangrijk om vergeten plekken te documenteren en zo vergeten historie weer aan de mensen brengen. Vergane glorie. Vergane glorie inderdaad. Ja. Ja, want dat is hier in Limburg begonnen, hè? Dat is hier in Limburg begonnen, ja. Als tiener, ja. Ja, de groeves in Limburg zijn natuurlijk heel bekend. Ik denk dat het van mijn eerste plekken is. Totaal onvoorbereid, met één zaklampje. Ik wist niet wat ik kon verwachten. Het enige wat ik wist dat het een redelijk doolhof was. Om de weg terug te vinden. Ik had natuurlijk geen kennis van het grottenstelsel, dus ik nam ook wel afgeknipte blaadjes mee, of afgetrokken blaadjes mee, om zo de weg terug te vinden. Dus het is een wonder dat ik er nog sta, ja. Ik maak foto's, ik maak video's. De video's gooi ik online. Probeer ik nog te verkopen, dat weet je nooit. Dus ik heb van tevoren vaak geen opdracht. Nog steeds ga ik voor de lol. En ik zie wel wat ermee gebeurt. Als je geluk hebt, koopt National Geographic of Discovery dat. En foto's maak ik ook, die komen in de krant of op nieuwspagina's. En publiceer bijvoorbeeld ook boeken. Dus daar staan de mooiste verlaten gebouwen in en mensen kunnen dat kopen. Dus alles bij elkaar kan ik ervan leven. Blijft heel moeilijk, want wie wil er nu voor jongens betalen die ergens gaan inbreken? Dus het is wel een heel lastig gegeven. En ik riskeer gewoon mijn vrijheid, mijn leven en mijn organen, zou ik zeggen. Ik kom in stralingsgebieden en allemaal dat soort dingen. Ik kom op locaties waar ze gewoon mogen neerschieten als ze je zien. Ja. Heb je een relatie? Ik heb een relatie, ja. Ja? Meer dan 10 jaar, ja. En wat vindt ze ervan? Ja, die zit nu soms wel maar slapeloze nachten thuis, ja. Dus ik moet er wel op de hoogte houden, maar ja, ze accepteert het gelukkig. It's like a footstool in here, right? Wat is er nou zo leuk aan? Het gaat niet vervelen. Het is een leuke manier om de wereld te verkennen. Ik kom op plekken waar geen toeristen komen. Het is gewoon eigenlijk reizen en toerisme. Verlaten plekken zie ik als een museum waar geen geld voor is om het open te houden. Vaak zijn vergane gloriegebouwen de mooiste plekken die er zijn. Veel mooier dan de gebouwen die je kan bezoeken. Hey Bob, het is natuurlijk wel iets wat we nu doen, ja, wat niet mag, hè? Dat klopt, ja. Ja, daar ben ik mezelf ook wel bewust. Ik doe het nu 20 jaar, heb ik pas één keer echt groot in het probleem gezeten. En meestal, als je gepakt wordt, word je weggestuurd. Ik maak niks kapot, ik steel niks, dat soort dingen. En meestal als ik mijn verhaal vertel, dan kom ik er zo mee weg. Ja. Ja. Want wat wij nu laten zien, dat motiveert misschien anderen om hier ook eens te gaan kijken. Ja, wat moet ik daarvan zeggen? Ja. Ja, ik doe het zelf, dus ik kan moeilijk zeggen van mensen doen het niet. Maar het heeft wel iets, toch? Ik vind dat toch met die charme zo, een beetje verlatenheid. Je ziet die overwoekeringen, dat vind ik ook wel wat hebben. Zo, wat zien we hier? Dit is de kamer van de priester geweest, geloof ik. En toen ik hier was, gingen hier nog de gewaden van de priester of priesters. Ja. En alle spullen lagen er nog. Maar je ziet nog steeds mooie dingen hier. Hè? Kijk eens dat houtwerk, het is prachtig. Normaal krijg ik er een kick van als het een locatie is waar nog niemand is geweest. En zeker als het een heel moeilijk te bereiken locatie is, dan denk ik van yes. Vaak ben je dagenlang onderweg, riskeer je je leven. En als je dan binnenkomt, dat is waar je het voor gedaan hebt. En bij nieuwe locaties ook, daar komt heel veel uren aan research kijken. Ja. Heel vaak mislukt het, het gebouw zit vaak dicht of het is gesloopt. En als je dan een pareltje vindt, dan dat doet wel iets met je. Ja, dat is eigenlijk een beetje de Indiana Jones of iets wat opnieuw herontdekt wordt. Maar dit, zoals nu, is niet meer voor jou. Hè? Het is, heel veel mensen zijn hier al geweest. Ja, klopt. Leeggeroofd. Ja. Het blijft leuk om rond te lopen, maar ik heb de lat tegenwoordig iets hoger moeten leggen. Ja. In Limburg zijn er soms wel eens leuke locaties die leeg komen te staan, maar tegenwoordig krijg je het nog weinig tijd om te vervallen. Helaas.